Even boodschapppen doen in het dorp verderop of deel bij een familielid aan de oorkant van Friesland. Het kan makkelijk als je een eigen auto haast. Maar net Eltsenien had die. In Oenkerk hebben ze daar wat op betocht. Zoet kwad riet er een elektrische deelauto roen. We willen bereiken dat mensen zoveel mogelijk gebruik maken van een deelauto. Voor kleine ritjes, liefst. En dan kunnen ze daarmee ritten maken die moeilijk bereikbaar zijn met het openbaar vervoer of met de fiets of wandelen. Je doet het samen, dus er gaat duurzame stroom in. En het is, omdat je het met elkaar doet, maak je daarmee ook klimaatmaatregelen bereikbaar. Stel, ik haal je de auto op in Oenkerk en ik map naar mijn beppe in Limburg. Ken dat? Dat kan. Wat je dan moet doen is van tevoren bedenken waar je hem weer oplaadt. Eén volle accu, daar kun je 250 kilometer op rijden. Elektrisch rijden is vooral leren de zaken goed van tevoren plannen. De deelauto is bedoeld voor inwoners van het Riwaan. Voor een hele dag betalen ze €25 en voor een hele dag 40. Maar voor gewoon mensen is dat bedrag een week om boodschappen. Is de deelauto dan alleen nog voor mensen met een grotere beurs? Nee, dat is niet zo. Omdat als je uitrekent wat een eigen auto kost, dat kost vele malen meer dan af en toe een deelauto. Daar vergissen me heel veel mensen zich in. Hoe kunnen mensen hem reserveren? Dat gaat of via de telefoon, of via internet, of via e-mail. En dat werkt heel gemakkelijk. Mensen nemen contact op met ons. Dat gaat via Snapcar. Dat is een groot platform van deelauto's. En daarmee kunnen mensen ook zelf bepalen welke dag ze hem nodig hebben. Stichting Toek wil Elsen in de komende jaren om in de kunnen te komen met de elektrische deelauto's. Daarom kunnen mensen op 11 november deelkomen in Oenkerk voor een testritje.